Ze hebben het er druk mee bij het NFI in Den Haag. In de DNA-databank wordt zocht naar profielen die voor een pad lijken op het DNA van de partner van Marianne en die dus wijzen kennen op verwantschap met de dierder. Er binnen intussen honderden mogelijke familieleden vonden. En die moeten allemaal verder onderzocht worden om te kijken dat je geen valse namen doorgeeft, geen verkeerde namen doorgeeft. Een groot aantal kan toevallig een groot aantal overeenkomsten hebben met het Vaatstra-profiel. Dat Vaatstra-profiel is van de man die in 1999 de 16-jarige Marianne Vaatstra uit de Westerheen bij Veekleerste verkracht en vermoord had. Justitie en ook het NFI hoop je nou dat het vervolgonderzoek nog wat opsmieten zal. De spanning is groot, zei professor Kloosterman, nauw belutsend bij het Vaatstra-onderzoek. Nou, uiteindelijk hoop je er met 1 over te blijven. En hoe groot is die kans? Nee, dat kan ik niet zeggen. We weten wel uit Engelse onderzoeken, en u weet de Engelse databank bevat nog veel meer personen dan de Nederlandse databank, dat het in een beperkt aantal zaken tot een oplossing leidt, maar lang niet in alle zaken. In de databank van het NFI zitten nu 140.000 profielen van vertochten en veroordeelden. Voor een paar maanden wordt duidelijk of je tussen het DNA van de Heid een broer of oorfamilielid van de partner van Marianne Vaatstra zit. Nou, stel dat je met 1 naam overblijft, het kan een familielid zijn van die persoon X, dan zal door rechercheonderzoek moeten blijken wie dat dan kan zijn binnen die familiekring. Zo'n 1 april mag je grote zaken opgelost worden via DNA van familieleden. De zaak Vaatstra is de eerste in Nederland waarbij dit zogenaamde DNA-verwantschap-onderzoek toepast wordt. We zijn al met deze zaak eigenlijk vanaf 1999 bijna onafgebroken bezig geweest. Dus als NFI en als onderzoeker wil je deze zaak ook heel graag tot een oplossing brengen. Technisch gezien is dit een hele bijzondere zaak voor ons, ja. En ook, ja, het is toch de proof of the pudding van die familie searching die nu wettelijk mogelijk is.